Zijn ze nu dan gelijk? Hebben ze allebei evenveel klei? Zo? Oké. Okay. Dus de beide ballen hebben evenveel klei, hè? Nou, moet je goed opletten wat ik ga doen. Van deze bal ga ik een worst maken. Moet je goed luisteren. Heeft de worst evenveel klei als de bal? Of heeft de worst meer klei dan de bal? Of heeft de bal meer klei dan de worst? Die worst. Die worst heeft meer? Waarom dan? Omdat je hem dunner hebt gemaakt. Dus deze dik. En die is dunner. Dus die heeft... Ook in dit proefje, waar geen getalsbegrip voor nodig is, let Mathieu enkel op de misleidende lengte in plaats van op de hoeveelheid klei. Zo, hè? Hebben beide ballen evenveel klei? Of heeft deze bal meer klei? Of heeft die bal meer klei? Zijn beide ballen nou gelijk? Hebben ze allebei evenveel klei? Oké. Nu moet je goed opletten wat ik ga doen. Hier liggen. Zo, hé. Zo. Moet je goed luisteren. Dit samen, hè? Dit hoort bij elkaar. Is hier evenveel klei als daar? Of is hier meer klei? Of is daar meer klei? Ja. Is dit meer klei dan daar? Mathieu let ook dit keer, zoals u zult zien, op het verkeerde criterium. Namelijk oppervlakklei in plaats van hoeveelheid. Moet je goed kijken hier? Is hier... Omdat je die andere uit elkaar hebt getrokken. Goed. Hoe weet je dat? Want als die hier wel zo'n bal is, dan maak je ze evenveel. Oké, nou dat zal ik eens doen dan. Wessel weet dat de hoeveelheid klei na transformatie hetzelfde blijft. En gebruik daarvoor het reversibiliteitsargument. Zo. Hebben beide ballen evenveel klei? Of heeft deze bal meer of heeft die bal meer? Evenveel. Nou, moet je opletten. Deze bal. Die haal ik helemaal uit elkaar. Zo. Dit hoort allemaal bij elkaar. Is hier evenveel klei als daar? Of is hier meer klei? Of is daar meer klei? Allebei evenveel. Hoe weet je dat? Want als dat weer in elkaar is als een bal, dan is het evenveel. Oké. Hier geldt hetzelfde. Heeft de worst evenveel klei als de bal? Nee. Of heeft de worst meer klei dan de bal? Of heeft de bal meer klei dan de worst? De worst. Heeft die meer? Ja. Waarom? Kijk maar eens. Ja? Ik zie dat de worst is wat langer en de bal is ronder. Maar wat heeft nou, waarom heeft de worst nou meer klei? Ja, ik vind het bedoel ik. Hoezo? Ja, gewoon. Want die is alleen maar langer. Langer geworden. Okay. Klaas corrigeert zijn vergissing na doorvragen van de proefleidster. Net als in de vorige proef ontkracht hij het misleidende lengtecriterium. Nee, maar ze hebben allebei evenveel klei, hè? Vervolgens gebeurt het weer. Hij past eerst het verkeerde criterium toe bij het vergelijken van hoeveelheden klei en ontkracht dat weer.
Leg je die stukken klei daarop? Nee, die leg ik niet daarop. Die leg ik gewoon zo bij elkaar. Zo, hè? Ja. Dit hoort allemaal bij elkaar. Ja. En dit? En die hoort daar. Is hier evenveel klei als daar? Of is hier meer klei dan daar? Of is hier meer? Daar meer. Ja? Daar. Is hier meer? Ja. Of is daar meer? Daar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Hier let Klaas op getal. Dit samen is meer klei dan de bal? Oh nee, evenveel meer. En corrigeert zichzelf. Want die is alleen maar uit elkaar. Goed zo. Ja. Evenveel. Hoe weet je dat? Omdat je geen klei meer hebt gemaakt en geen klei minder. Liane gebruikt hier, net als in de vorige proef, het identiteitsargument. Probeer ik weer een ronde bal te maken. Zijn ze gelijk? Ja? Dan ga ik dit doen. Dit hoort bij elkaar. En dat is ook eentje. Is hier evenveel klei als daar? Ja. Of is hier meer klei dan daar? Evenveel. Of is... Hoe weet je dat? Omdat je er geen klei meer bij gebruikt en geen klei minder. Goed.